Ja, ik weet niet goed of ik nu wel een applaus verdien. Ik vind het zelf van niet. Ik sta hier niet omdat het moet. Dat moet je wel weten, dat moet je ook realiseren. Ik doe dit omdat ik graag één van jullie wil zijn, één van PEC Zwolle wil zijn. En omdat ik me ook onderdeel van deze familie voel sinds ik hier binnen ben. Mijn ouders hebben me geleerd om niet een slecht mens te zijn. En dat wil ik ook niet. Ik wil een goed mens zijn, een goed mens die fouten maakt. En het is me helaas afgelopen donderdagavond overkomen. Ik heb een van mijn grootste fouten in mijn leven tot nu toe gemaakt. En daar erken ik schuld voor. Dat vind ik ook heel erg lastig om daarover te moeten praten, omdat ik donders goed weet dat ik fout ben. Wat ik de club aan doe, en mensen om me heen die me lief hebben, daarvoor wil ik graag een oprechte excuus aanbieden. Net zozeer dat ik hier voor jullie sta, omdat jullie ook onderdeel zijn van de PEC Zwolle familie, vind ik dat ook gerechtvaardigd naar jullie toe. Ik kan en wil er ook niet zo heel veel meer over vertellen. Ik wil alleen zeggen nogmaals, sorry. Ik ga mijn leven proberen op te pakken. Ik ga proberen er alles aan te doen voor PEC Zwolle, voor jullie, voor het team, voor de mensen om me heen. Om het zo goed mogelijk te doen. En ik hoop dat ooit in de toekomst, dat mijn fout wordt vergeven en dat ik, zoals mijn vader zei, wees een goed kind. Dankjewel. Altijd op de hoogte van het laatste nieuws. Download onze gratis app.